Activiteitencentrum Doen organiseert voor de derde keer een tentoonstelling in het oude pand van de Xenos aan het Kapelaanspad. Bezoekers kunnen hier diverse werken bewonderen die gemaakt zijn door de deelnemers. Mensen kunnen hier allerlei werkstukken bezichtigen van 30 verschillende activiteiten en 45 verschillende groepen. Dus er is heel veel te zien. Doen is een activiteitencentrum waar 30 verschillende activiteiten zoals keramiek, houtbewerking, houtsnijwerk, schilderen, glasbewerking. Allemaal verschillende technieken waar groepen samengesteld worden van tussen de 5 en de 10 personen. En die geleid worden door een projectleider, door een teamleider. En wij zitten in het gebouw Jeruzalem hier in Venray. In principe kan iedereen, dus van jong en oud, kan zich aanmelden, maar wij richten ons hoofdzakelijk op de mensen van 55 plus. Het is belangrijk omdat de mensen die bij ons de dingen doen en maken, die willen graag ook aan de Venrayse bevolking, aan familie, vrienden en kennissen laten zien wat ze allemaal maken. En voor ons als vereniging is dit een hele goede exposure om ook wel nieuwe deelnemers te krijgen en om nieuwe teamleiders te krijgen. De expositie is geopend op vrijdag en zaterdag van 12 tot 5 uur. En op koopzondag ook van 12 tot 5. En de laatste dag is 7 juni.